Ja, dames en heren, we gaan vandaag voor de eerste keer kijken naar een hele speciale optocht. En wel de Limburgse enige grote optocht die waarschijnlijk met deze carnaval gehouden wordt. Neven mij zit een hele trotse vorst van de CV De Doorzetters. Rob, hier heb ik dat idee bedacht. Hoe komt dat eens vandaan, jong? Ja, Jacques, we hebben binnen De Doorzetters een geweldige kliek creatieve mensen. Die vooral denken in oplossingen en creatieve oplossingen. En dit is denk ik toch wel het hoogtepunt ervan. Limburgs enige grote optocht. De Lego optocht. Ja, ik zie het voorzien al. Ik heb shots van TV Spouwbekend natuurlijk. De opname is gemaakt. We hebben de keurstig al gezien en voorzien alweer heel veel publiek. Zo wie dat in Nerbeek normaal gebroekelijk is. En hier gooit de carnavalsvereniging die al op de wagen. Vertel eens, wij zijn allemaal de bier of herkennen ze zo gewoon? Ja, zeker. We zien ze allemaal. En wat wel opvult, Jacques, normaal zit voor de prins op de wagen. Dus een grote kist op de wagen gewoon. Is het enige idee wat dat is, Jacques? Ja, ik heb het gewerkt, laat ik eerlijk zeggen. Ik bedoel, ik zag een veerhoed steken en ik heb hem in de kou gezet. We hebben de prins bevroren eigenlijk. We hebben prins Rob de derde en jeugdprins Jesse de eerste bevroren in de diepvries. En volgend jaar, op het moment dat weer kind, vallen ze weer de roet, dan roeven ze weer en dan gaan we volop in de Barcelona. Ah, goed zo. Ja, we zien ook wel de eerste politiewagen, nummer 1. Je kent ze allemaal metvolgen van ons. De Owen Pitty heeft een mooie politiewagen gemaakt. Het is allemaal politie, dit is een beetje Engels. Dan verkan het niet gewoon plat. En dit is de eerste wagen die door de kultsticher kunt trekken. En natuurlijk de optocht opent. En dat is al iets. Kijk eens achterin, Jack. Ik zag daar een boef zitten. Dan krijgen ze er een gevangen. Dat is altijd wel te boete gegaan. Dat denk ik wel. Nummer 2, van Joep Cursors. Curves, ja, Curves. De Lego logo. Ik ken het logo zelf niet, Rob, dich wel. Ja, Lego is er niet met groot geworden, Jacques. Dat wil niet zeggen dat ik niet met Lego gespeeld heb. Ik ken wel de logo's van TikTok en van Google en van weet ik wat allemaal op mijn telefoon kan. Maar Lego, daar ben ik niet zo'n toes, moet ik zeggen. Dat is voor mij toch iets ver van mijn bed, zo. Dat is een clubje niet goed in één fietsje. Ja, maar dit is wel weer bijzonder mooi gemaakt met een trekkend voertuig ervoor. Dat het mooie Lego logo. Beide kanten kunt ze het lezen. Ja. En kijk het publiek eens te keer gewoon. Geweldig. Nummer 3. Volgens mij gaat er een Ferrari veur op staan. CV Fleur op. Ja, CV Fleur op met een fleurige jungle met Piet Panda en Geert Giraf zijn het ook. Heel bekend bij de kingen natuurlijk. Ja, ik zie de panda's. Klopt. En een olifant achterop dan nog? Of heet dat in de slurf? Ja, dat is een slurf volgens mij vergeten van hem. Dan zei het wel een beetje een olifant te kokken. Ja, zo gaat je al. Dat misschien meer een koala. Is een pandabeer. Ja, koala. Vuil bloempjes en spinzinnig dan ook verstopt. We zullen er regelmatig neven zitten met al die figuurtjes, moet ik zeggen. Want het zijn er wel heel veel. Ja, dat denk ik ook. Als je zich kent slijsten om een Lamborghini vullen naar de carnavalsoptocht te laten trekken, dan komt dat wel goed. Dan komt het helemaal goed. Ja, dat is dan ook wel te genieten met een optocht. De Chansenmoekes, mannekes, de Chansenmannekes, manners. Ja, ik heb gehoord, Jacques, dat deze wagen hem gans uit de hoggelaar gevaren. Zo, ja, dat is een stuk achter de rug dan. Maar dat hebben ze wel stevig gemaakt. Ik zie al dubbele bijna heel breed. Dat is ook breed. De wagens moeten natuurlijk ook een beetje aan de norm voldoen. Hè. Ik heb begrepen, 8 stuts breed en mogen 40 centimeter lang zijn. En een stut voor mensen, dat zien we een dubke te zijn. Is een dubke, Jacques. Ja, ja. Dus een stut is een dubke. Dat is allemaal technische taal. Ook met heel veel details. Eskimo's. Eskimo's en met een fits bovenop, die ze daar bovenop gekregen hebben, weet ik ook niet. Dat is allemaal makkelijk. De carnaval kan dat dus. Allemaal maken. Zelfs de leegste van de tractor groot geld. En buig een beetje door, zeg ik, Jacques. Ja, dan is die 40 centimeter toch te veel geweest. Dan is hem toch iets korter moeten maken. Dan kun je nummer 5 de bovenop gevaar. Dat is natuurlijk de zoon van vandaan. Een van de initiatiefnummers. Die heeft zich in een bokje gegooid om dit schoons te maken. Het is de dochter. Het is de dochter? Ja, de dochter. Sorry. Het is Vee Roze, 5 jaar. En die heeft ook het waanzinnig moois gemaakt. Uiteraard in de kleuren roze natuurlijk, want dat past heel goed. Ja, het meeste wat we natuurlijk zien is natuurlijk een stukje fantasiewereld. Hè. Dat zie je denk ik te creëren op zijn wagen. En dat zullen we dadelijk in al die andere wagens natuurlijk ook wel tegenkomen. Het is niet echt het thema meteen uitgedrukt, maar dat thema zit er wel een stukje in verwerking. En dat is natuurlijk dé gigantische fantasie en natuurlijk van Kinger van Vivian. Mogen we even zeggen. Hey,
Ja, en de Govra, de Yellow Submarine van de Beatles. We hebben tegenmaker op. Weet je graag toevallig? Ja, de Yellow Submarine is gemaakt door C.V. de Kevers. En ja, speciaal met deze Barcelona en sinds de boven komen drieven. Leuk. Ja, natuurlijk, veel kennen ze wel allemaal, hè? John Lennon, Ringo Starr, wat wordt het nog? Is toch meer routine die het Overkracht niet, dankjewel. Ik ben ook net zo in de steek. Maar wel leuk bedacht weer om dit hier te laten presenteren, of te mogen presenteren zelfs, want het is echt uniek. Hè? Ja, je hebt het uniek al gezien langs de kant ook, een van de sponsoren. Mogen we dat rustig even nemen. Want toch hebben we ook alles mooi mogen opnemen, die hunnende zaak. Ja, precies. Nummer 7. Joost Buijs heeft gemaakt. Dit is heel moeilijk. Dus bovenop is een ronddraaiend element. En dat is gewoon heel moeilijk om te maken. Dat zet ze met tandwielen en overbrengingen in elkaar. Dus dat maakt het wel bijzonder mooi om hier naar te kijken. En dat is dus ook een trekkend voertuig, die dit soort dingen. Hè? Als ze dit in het echt maakt, ze was hartstikke toteloos als ze dan ook toch afgelopen is. Dan best wel zo dol wie in zeven andere. Ja, precies. Klonne de Stuterballen, CW de Stuterballen, Davy Owen en Fine Klinkers. Het is Davy en Owen Petty en Fine Klinkers. Ja. En ik ken ze een beetje, dat zijn wel Stuterballen inderdaad, ja. die gewoon een grote keer. En hebben dit dan toch in alle rust kunnen maken. Ondanks dat er de Stuterbal is, kan ze toch dit soort dingen creëren. Het is ook een beetje fantasie, de wagen steekt op snoepjes, confetti. We willen ze uitgooien. Een beetje boordmodel hebben ze van gemaakt en toch een fatsoenlijke vrachtwagen weer de veur gezet. En ze hebben een motto, hè. De CV de Stuterballen laat de 2021 BS-achtig knallen. Vandoor al die dieren op de wagen natuurlijk. Hier komt nummerke 9 in de Einzelganger. En daar staat, even kijken, op zeuk naar vastelovend. Ja, hier is het een Einzelganger groep gemaakt. Ja, Einzelganger kent zich in de groep nu, maar ze heeft zich op de fiets gezet op een weelke en dat gaat ook vanzelf verroerd. En Iris is hartstikke gek op de vastelovend en hoopt natuurlijk dat we het volgend jaar echt weer kunnen rondtrekken in een gewone, niet Lego, ondanks dat dit ook een hele mooie optocht is, in een gewone grote optocht in Nerwijk. Hier kunnen we een hele speciale groep, CV Batse Annie Bemelen. En die hebben ook een motto en daar staat met Mickey Mouse aan de top. Daar staat de vastelovend op de kop. Dus vandoor, op zoek naar de vastelovend wordt het zus. En dit is CV, stort vastelovend op de kop. Ja, op de kop. Ja, we hadden een dikke kop van Mickey Mouse natuurlijk. Hè. Ja, ik moet zeggen, dit beeld, hè, is ook gans Nederland rondgegangen, hè, de Mickey Mouse. Hè. Ja, zelfs een Bijinek is er nog een beeld geweest. Er is Bijinek nog een beeld geweest in ons promo gebeuren. Ook veel figuurtjes op de wagen. Rob heeft zich enige idee hoeveel steen dat ze überhaupt voor zijn wagen redden. Ja, dat zullen er toch honderden, misschien wel richting de duizend zijn, denk ik. Want dat zijn er behoorlijk veel. Ja, ze de basis al hebben, hè. Dat is best wel heel wie. Precies. Nummertje 11 kun je Jikke en Luc Vochten. En die hebben het hele optochtreglement. Want we hebben ook echt een optochtreglement. Er moet de brandblus, alles moet erop. En er mogen een bepaalde hoogte hebben. Die hebben zich daar uitstekend aan gehouden. Kijk tussen de brandblusser. En in verdiepte, hè? Ja, precies. Zelfs de limiter van de muziek hebben ze van 80 dB. Ja. Max met een repiek van 84 dB gezet. Nou, ik vind het wel geweldig, hè. Ja, dat echt, die hebben ze alcoholvrij, waarom nog te bieden? Alcoholvrij, dat is en, ook... En de vlag wat ze bovenop zien, hè, dan kennen ze zelfs nog laten zakken, zodat ze precies in de hoogte gaan doen. Dat zal voor de brug ook komen. Ja, precies. Geweldig. De Shockey Derby, schitterende wagen. Ja, en toch zijn dit natuurgetrouwe wagens, hè, want die zitten toch heel veel. De Shockey Derby, veel muziek, ja, dan niet ja. Immer carnavalsmuziek. Ach, leuk. Ik vond het de tekst al goed. CV, niet elke troll is lelijk. Nou, wie kleurrijk wil ze hebben? Ja, dan moest ze maar net opkomen inderdaad, ja. Dit gaat over Poppy. En ja, ik ben niet bekend met Poppy, misschien zei het dicht gaat. Ja, van heel vroeger. De Poppies worden een of andere zanggroep in het Frans. Maar voor de rest ken ik Poppy ook niet. Ik vind wel dat ze ontzettend kleurrijk gemaakt hebben.
En die houdt er natuurlijk ook echt heel veel van carnaval om het hier ook echt zo chic neer te zetten. Ja, ik zie een soort van luchtballon achterop inderdaad. Mooi in eind gezet. Goed, dat zeg het zes, want ik zou een duikersblok zeggen, maar oké. Toch is echt een diepte beneden. Ja, precies. Ja, wat een verriede van vaart. Ja, eigenlijk is het nieuwe muziekgezelschap Sint-Callistus uit Nerwing. Ja. Ze moeten zich jaren voor bewegen op de wagen en hier kunnen ze eens midlopen, lopenteren. Wat leuk. En ze voegen het ook een hele eer om met deze optocht, ja, loestere muziek, echt, dan gaan we toch weer. Dat ruikt de sfeer op van een gewone optocht. Dit is de sfeer, daar ben ik ook een beetje stil ervan. Ik vind het geweldig om te luisteren. Deze muziek en ze zijn gans compleet inderdaad en ja, dit jaar lopen ze gewoon met en wie chic is dat? Ja, ze vonden het zelfs trouwens heel belangrijk om met te lopen. Ja. Want ze kennen niet missen in Nerwing, maar ze vinden het jammer dat ze niet altijd mee kunnen lopen, want daar hebben ze de unie nodig. Maar ze gaan wel al die mensen. Maar ze gaan wel. Enorm gewaardeerd. Ja, ja. Ik heb nummer 14 van Davy Pitty de ogen. Voor een gitaar en een trompet. Kump de jonge bed. Ja, kump de jonge bed. Die kan staan. Nou, dat zou minimaal een muzikant moeten zijn dat hij de creatie heeft voorgesteld. Misschien trompetten moeten erop staan. Ja, juist. Nu bovenop. De cameraman en Veer komen allemaal ogen tekort om het eigenlijk nog in schoten te bezien zelfs. Het is zo vuil te zien en het is zo chic gevoel allemaal. Muzieknoten, alles hebben ze erop gezet. Kijk, dit is de trompet. Ja, ja. Dit, ja, volgens mij liep wel een rista. Dat zal de gitaar zijn, denk ik. Ja. Wat een capriole alles allemaal noemt. Verzeer het al, de creatief die slijt werkelijk af en toe door, maar dat maakt het ook zo interessant, dit soort dingen. En hier zijn we immers met een slogo, met een monster truck ervoor en zo ze ook hier voorbij rijden. We komen weer de vaste lavend wel door. En dat is van Cas Rozen. Cas is er ook familie vandaan trouwens. Ja, dat is de zoon. Ik heb begrepen dat Cas nog wel graag een keer een moed trainen heeft gehold. Ja, een fatsoenlijke nij. Ja, hier zijn meerdere pogingen aan vooraf gegaan. Ik geloof in een keer of zes heeft er een nu in een hoed en een terrein moeten zetten. Maar dit is het eindresultaat en ik moet zeggen. Geweldig. Het ziet er echt chic uit. Ja, en de monstertruc, ja, kiezen achteraan. Zoals de vlammen nog moeten tanken. Ja, juist. Geweldig. Helemaal compleet. Ja, nou langs de kant stonden jullie toch nog verkleed te genieten van deze Lego-optocht. En begon te lachen met zingen. Oh, die kent zich het beste, denk ik, hè? Die Niederbacher jongens. Ja, dit is een grukje. Dit is een Niederbacher kwartet en ja, ze hebben misschien niet de beste zanger, maar we maken de optocht wel la langer. En dat is een groep die zijn ooit een keer hebben die zich bijeengepakt. Ze zijn man van de rood en gaan goed van de boete. Die maken geweldige nummers. Ben het woord dan, Peter? Ja. Ja, het is een beetje lastig eigenlijk. Het is een beetje lastig, want de samenstelling varieert nogal een beetje. Ze hebben veel stand-in zangers. Ik weet wel dat ik. Laat optreden, veel drinken, dan moet af en toe in de hoed vallen, natuurlijk. Ja, dat is het. Daar kan ik me niet over laten zeggen. Ja, daarom doe ik het voor die. Dat is heel makkelijk. CV de overwinning. Ja, wat worden die voorstellen? Het thema's Ridders. Ridders. Ja, Ridders, dat spreekt natuurlijk ook bij de kenger natuurlijk tot hele grote fantasie. Kasteelachtig, ik zie nog een klein kanon komen. Een hele hoge toren met een ridder erop staan een als bewaker. Hele hoge toren, ja. Ik was onder druk. En het draak, ja. Helemaal compleet in ridderstijl. Hoezo fantasiewereld? Ja, er zit hij helemaal in. Een ophalbrug. Oppelbruk, ja, ja precies. Ja, compleet met kippingen en alles, strop en draad. De zus was een eigen camera, daar zoomt af en toe in om die details zo goed mogelijk te vatten. Maar er stond er zoveel op dat ze er niet meer allemaal te vatten zijn. Ja. En dat is, ja, misschien nog eigenlijk wel jammer zelfs. Volgende keer doen we het nog beter. Maar dat kost ook heel veel tijd, dames en heren. Dit kost heel veel tijd, met de boeren, met de maken. Nummerke 18, ik heb alweer eraan. Dat zijn weer wagens van de Joep. Joep drijven nog een keer, Joep Curves. En ook hier heeft er weer een grote kop gemaakt. Dat is een hele grote, ik zie hem nog niet eens gans in beeld. Nee, precies. Ook deze past niet onder de brug door. Oh. Hij heeft een apart wagen gemaakt, zelfs voor hem te trekken, 6 wielen. Oké.
dingen, zo'n futuristisch ding. Ja, dat heeft het cupje van een Lego pupje, zeg maar, nog goed. En dan in het groot, bovenop de wagen gezet. Ja, precies. Dat is met dubje, zit het bovenop, zie je, ik zo'n vierkant als het dubje van het cupje. Ja, dat roept best wel wat in detail, zenig. Ja, dit is mooi. Het is moeilijk om een vierkantig dubje rond te maken, zeg ik al. Ja, want normaal hebben ze ronde dubjes boven op de kast. Die hebben ze nog niet, die dubjes met die Lego. Moet ik wel zeggen, die jongens zeggen. Ja. En langs de kant is het ook weer genieten. Heerlijk. We hebben nu getiend. De kleine loopgroep. Nou, ze zitten wel. Ze zijn dus niet aan het lopen. Ja, dat wordt ook wel, moet voor misschien ook even erbij zeggen, dat wordt ook een van de vereisten wel. Ook al is een loopgroep, dat zorgt ook voor de muziekkorps. Ja. Het moet wel vuur kunnen bewegen, want... Ja, anders wordt het ook wel heel moeilijk om alles te monteren, maar ook dit is heel leuk gemaakt. Het is een stilstaande optocht, hè? Dit is geen optocht. Ja, het is, ik kan niet te veel techniek verruimen. Het is een iets andere techniek om dat te maken. Je hebt wel een propellers erachter gemaakt, zodat ja, een beetje vroeg. Precies. Dus heb je wel zien ik dat toch wat zich strakkel in zijn keer is vermoeden is en een boer te pakken. Ja. Aan de kant wordt nog muziek gemaakt, zie ik. Schitterend. Nummer 20. De familie Walen. Ja. Ja. Die wonen in de Langwei. Okay. Die hebben de squad uitgedoeld. Ja, zeker. Door de Long Meadow Jungle. Zo. Ja, dus die hebben van de Langwei een jungle gemaakt. Dat is leuk. Ook schitterend verwoord. En dus die heeft de buurt gemaakt of zo. Heeft die de buurt ook meegeholpen met boeren? Wat ziet dat? Ja, als ik dit zo zie, dan moet het haast wel dat de squad zich samengepakt heeft en die. En hier gaat moois van gemaakt, je hebt ook een dishockey bovenop. Ja, ze hebben zich wel laten inspireren door de tijd dat ze in de lockdown zaten. Ik bedoel, toen moest je veel wandelen en daardoor is dit ook een beetje ontstaan. Hè. Dat ze naar boete moest, hè, lange wandelingen maken. Ja, misschien dat het dat wel een beetje is geweest. Ja. Oeh, hier kreeg van weer een wagen met allemaal ja, bewegende delen. En dan zie je het al een beetje jonger aan. Het zijn allemaal van die tandwielen wat in elkaar overdraaien. Heel lastig om te maken. Ik zou hier een beetje bang voor worden altijd. Bang dat het mij zou breken. Ook tijdens de optocht zelfs. Want dat is toch wel heel fragiel. Maar wel toch nog stevig genoeg om rond te trekken. Ik zie niet Batman. Heeft dat met de wagen te maken? Ja, dit zijn allemaal superhelden en de slogan is superhelden werden ook horen door van de vastelavond. Ja, jammer genoeg zo voor de beetje ook wie de prins in de ijskast moeten houden. Want... Ik heb me voorstellen dat ze zo rondrijden, als je de ganse optocht, dan best ook horen door. En dat is van CV, ik ken het nog. Ja, die kumps op de naam. Ja, precies. Elke, dat is vast verloren, ik verstom wel eens versteld van al die namen. Familie Pitti had ook een waar, CV de Pitti. Bestaande uit prinses Davy en prins Owen Pitti. Ja, precies. De zorgs trekkend voertuig van Macrosol, ook een van onze hoogsponsoren. En ook dit is weer waanzinnig mooi. Je moet feutekes erop, alles compleet. Ja, ze zijn over een paar jaar geleden al eens met deze wagen in het echt. Al eens met de optocht met geweest, heb ik begrepen. Ja, wie voor een sprintsepaar aan het jubileumjaar rijden. Ja. We hebben hun als eerbetoon ook CV de Pitties opgericht. En door prinses Dewi en prins Owen. Met de sprintsepaar hebben veel de wind in de zeilen. Dus we willen samen de luchten vastelovens gevoel delen. Nou ja, dat is natuurlijk allemaal een beetje minder dit jaar, dat vastelovens gevoel. Maar toch wordt overal genoeg gedaan om dat vastelovens gevoel wel goed vast te houden. En toch te promoten, in welke vorm dan ook. Ja. CV de Apencup. De Cup de Aval uit de Kop. Ja, met een banaan, zeg ik. Die zijn ook op zoek naar de Vasteloven in de jungle. Goed zo. Ja, dat is juist wie Vasteloven in de jungle. Dan zullen ze wel niet moeten zoeken om Vasteloven dit jaar te vingen. Maar ze hebben hem gevonden in de jungle. En beelden hem ook heel mooi goed. Ja, wat hebben ze allemaal op? Ik zie een hoge boom, ik zie allemaal apen erin, een hele grote aap met een banaan. Een boomhut, het is echt vuil. Kleine aapjes, ik zie nog een apenverzorger. Het is heel mooi. Compleet een dierentuin hebben ze het gehad. Ja, precies. We hebben hiervoor genoeg bananen om de middag door te komen. Ja, precies. Lekker gedeerte. Ja. Dat is een kip zonder kop en een halve haan. Nou, daar staat hij geschreven, die 24. Gewoon vier met z'n tweeën. Weer volle bak tegen haan.
En ik wil dan een baas. Ja, precies. Ja. Dat, die hebben vorig jaar ook met gedaan in de optocht, wie van een boet in de optocht mocht houden. Ja. En het nummer wat ze nu heurt, ja, dat heurt dat weer. Dat is er ook allemaal op geïnspireerd. En ze bestond, dat zie ik ook heel even weer opstaan, 5 keer 11 plus 2. Ja, 55 jaar plus 2. Tellen hoe het wenst. Ja, of het is geleerd in de vereniging, dat kind ook. Hè. Die bestaan 55 plus 2 jaar. Ja, ja. En ja, het wordt CV de Hovenhaan trouwens. Het is wel goed om ook te benoemen, denk ik. Ja, toch, hè. Oud Nerbik. Oud Nerbik. En hier kun je een wagen gemaakt door Bloem Mullens. Ook Oud Nerbik. En die heeft de bloemkes inderdaad op de tractor staan, denk ik. Ja. Bloem zijn ook de bloemkes boeten. En de deren metgenomen. Hele kleurrijke wagen. Een flinke tractor heeft ze wel gebroek voor de wagen. En ook in de toren met derenborden. Ja, kijk, dat doen we natuurlijk heel graag in de heugde. Jacques, wat is dat groene nu waar ik daar bovenop zit? Ik durf het niet te zeggen. Ook hier de muziek weer aanwezig. De dames kumper, gooien gedoet. Let op, de kumper. Wat is dat groene? Ah, dat wordt jammer. Ja, sommige details gewoon veer over met slopenstraat. Ja. Sleep, eat, alive, repeat. Ik ken dat ergens van erop. Ja, dat is ook een nummer geweest. Dat is sleep, eat, rape, repeat. Okay. En dit is slapen, eten, flink vastelovend vieren. En dan weer opnieuw. En weer opnieuw beginnen. Ja, precies. Oké. Okay. En zo geeft dat de ganse vastelovend door. Dit jaar gaat minder, maar andere jaren. Ja, ik herken dat wel. Ja. Ja, je bent ook natuurlijk met dat soort wat aan. Met die jongens, laat toeskomen. Ja. En dan is het slapen, eten. Ja, misschien de slapen, dus misschien zelfs nog geen minder. Ja. Nou, gewoon korter. Gewoon korter. Ja, okay. Het is niet minder, maar echt minder. Korter gewoon. Korter, ja. Het heeft niks te maken met techniek. Hoe je achter je ziet allemaal technische dingen en technische mannen die erbij staan. Ja, dat is natuurlijk een raket, maar. Nee, ja, volgens mij niet zo. Nummer 27. We moeten nu even opletten, want dit is zeer besmettelijk. Ja, dit is echt zeer besmettelijk. En die zijn al, dat weet ik dan, die zijn al jaren besmet. Ja. Dat is niet echt in de laatste tijd, maar die zijn al echt jaren besmet. En de groep het Nerbik. En ik denk dat veer ook besmet zijn dan met. Allang, al heel lang. En die zijn dan besmet met het vaste lovensvirusleven. En dat, ja, ik denk dat heel veel u dat wel herkennen. Maken er wel een hele fleurige kingestal. Ik hier, wie heette die daar ook alweer? Lili, Lala. Kent ze die figuurtjes niet? Zing nog een schat? Niet Pokémon's. Mimi, Lala, wat een grote schat. Oh, dat is echt veel minuut tijd. Oh, Rob, help me man. Nee, sorry. Niet? Ik laat het toch even hangen. Oh, laat maar hangen, geen probleem. Dat kan ik even tegen. We gaan nu van de 28. Nou, Lynn Huusje, wat heeft die? Ja, die zei er is heel weinig te beleven met de vaste lopen doen. Ja, ze horen er niet de kippen bieten in, maar kunnen wel lekker... Wel lekker op stok blijven. Ja, lekker op stok blijven dan. Dus, en ik denk dan ook veel eieren liggen. Ja, ja, oké. Okay. Ja, bedoel, met een beetje carnaval iets wat een eiken weg, hè? Meerdere. Smurken, dat is een eat, sleep, ja. Repeat. En repeat waar ook die eieren in de bieren. En dan een flinke kwark mayonaise. En een kwark mayonaise. Maar dat is voor de stoelgang te bevorderen, hè? Dat snapt ze natuurlijk wel. Als toen dat zes? Ik weet het zeker. Tenminste bij mij wel. Heerlijk. We zijn op die nummer 29. Het gaat heel snel voor geen loker in de optocht natuurlijk, maar dit is van vroeger wel alles beter. Nou ja, moet ik dat zeggen? Nee. Ja, niet altijd. Dit heeft wel met de bouwwerken van de Lego te maken. Dat worden de iconische bouwwerken van de Lego als eerste zin voor wie kwam een kasteel, een geel kasteel, in 1978. Mooi hoor. En daarachter is de Galaxy Explorer ruimteset uit 1979. Ja. En daarachter de Black Seas Barracuda Piratenboot uit 1989. En als laatste de Airport Shuffle uit 1990. Goed om te weten, Lego besteedt al meer dan 60 jaar. De Airport Shuffle heb ik even gemist, maar... Dan kijk ze nog een keer terug. Dan kijk ze nog een keer terug als het op tv is. Ja, heel goed, okay. Heel goed. Ik wel de tractor van Piet van Piels. Ja, zoals we zeggen van wel. Dat is ook zo'n gooien. Nummer 30, Jasper Kusters. Ach, de kump. De schavelriek. Kijk eens, met de stegel bovenop de toren. Schavel leren patiënt in de Lego-optocht van Nerbik.
En Jasper is een hele fanatieke legerboer. En wie er dat zorgt, wie er dit gebied zou komen, denk ik, ik ga me inschrijven. Ja, kijk eens, zelfs de logo's hebben ze zelfs in het klein gemaakt. Ja, dat is toch een schravenleren toch? Dat staan ze allemaal. Ik ken ze allemaal, meteen. Ja, zeker. Meteen. Zeker. De dames, misschien ook toch wie? Of hulp, hè? Ik bedoel, al die vrijwilligers noemen ze ook vaak met. Hè? Ik wou zeker, de Schravelaar is een grote vereniging, hoeveel schoen in zit. Ja, genau, die is gewoon een actief dorp, hè, hoeveel te doen is. Kas. Ja, de Kas is een echte waterrat. Waterrat, van mij is? Nee, de waterrat is niet van mij. De waterrat is in van Wormen. Ja, zo is dat. Daarvoor heb ik tegen de wien, wil ik zeggen. En ja, de hield niet alleen van zwemmen, maar heel ook van de vastelavond. En hij heeft twee hobby's samengevoegd, lekker zwemmen. Of zijn eigen wagen tijdens de optocht. Oh, dat is toch geen werveur. Rob, kan je zich voorstellen, februari, dan is ze op zijn wagen in een zwembroek staan. Ja, ik weet, als ze gaat noordelijker iets, dan doen ze ook in wakken duiken en zo dat allemaal. Dus ik denk dat dit, als ze dat een beetje verwarmt, lijkt me best wel lekker. Het ziet zelfs gezond is in, maar ik moet er even niet aan denken. Ik zou, ja nee, moe niet. Ik zwem geen, maar niet in de carnavalstien. CV de Elfkes. Ja, ja, 11, ja, dat is het magische nummer inderdaad. Ze hebben al nummer 32 in de optocht, maar ja, 11 is het wat met de vastelavond, toch? Tuurlijk, ja, dat is overal, hè. Of de dominus is actief 55 hoor. Alles wordt gerelateerd aan de 11. En dit is dus het magische getal, 11 jaar, dat klopt. En de draak wat ze daar zo zei, de paarse draak, ja, die bewaken eigenlijk dat getal 11 en de vaste loft en zo. Gelukkig hebben we tenminste nog nu die overigens waken en veel gekke carnavalisten. Ja, zoveel dieren die hier. Volgens mij heeft er alle pupjes over die hij heeft er ook op dat ding gebroken. Volgens mij kijk eens wel, en alle attributen, alles zit er op een vaandel in de gang. Als ik het echt zo zie, zou ik zeggen, die hebben de man de kast leggeruimd met al die vazen en al die putjes en al die pannetjes. En hoe hebben ze de Lego-kist uitgehaald? Nummer 3x11 is van de wagen van Unieke Begeleidingen. En ook hier zien ze weer die mooie draaiende delen allemaal op de wagen. Unieke is natuurlijk ook een van de sponsoren en daarvoor ook deze optocht. De gelegenheid gekregen om deze optocht te mogen opnoemen in hun lokaliteit. En het beeld doet de onderwaterwereld. We zijn al de parel in de oester. En ja, zo'n onderwater robot. Een platvisje en dan zie ik dan een kreeft. Onderwater vehikels noemen ze die allemaal. Als ze gaat om ze met tot hele grote dieptes kunnen duiken. Om het te kunnen filmen. Ja. Nummer 34, CV Exit. En dat geeft natuurlijk, dat koos ik niet om bereiken, denk ik dit jaar, dat geeft een veel besproken item, de Brexit. Ja, die Engelanders in de route, hè? Ja, ja. En dan kreeg ze dit soort dingen, de Tower Bridge. En een Mini Cooper. En een Mini Cooper, inderdaad, trekt mooi langs de keursteeg voor wie. Ja. En ik gewoon de reuzenraad, hè, wat altijd in Engeland, in Londen steekt, hebben ze ook nog gemaakt. Wie laat over het? 5:04 op de klok. Oh nee, wat? 5:08? Ja, maar er zit dan weer een oertietsersje. Ze hebben misschien wel 2 uur met de Brexit. Ja, precies. En hier kunt nummer 34, Raf, in de wagen geboeld. En het is een fantastisch kleurenfestijn wat ze zo zien. Ja, Raf is een van de ideegevers, zeg maar, om deze optocht te gaan doen. We hebben het niet gedaan in stopmotion, wie heeft vorig jaar de optocht gedaan, maar gewoon in het voorbijtrekken van. Ja. En Raf, die knutselt zoveel met Lego, maar dat heeft er ook weer van Oeteperie van de Pap, die kinger begeleiden en daar doen ze ook heel veel met Lego. Ja. En maken de meest fantastische wagens. En ja, dat is hier duidelijk te zien. Een beetje ervaring zelfs, hè? Ik bedoel, dat mogen als ervaringsdeskundige gesteld worden. Zeker ervaringsdeskundige, heb je ook op alleen kunnen zien, hè? Ja. Hier mooi in ingezet in. Ja, we komen al bij aan de ene laatste wagen, Rob. De ene laatste wagen, wagen nummer 36, uit het Kute Pieters Riek. En ja, Jacques, dat is dat ding niet ook, vorig jaar is er wel geen traagjes gebeurd. En ze hebben besloten toch met de drieën en de prins Remco de eerste en prinses Rebecca in een
prachtige plek te geven in deze optocht, een beetje als eerbetoon. En wij zouden ook de wagenzuus eens voorzien. De inmiddels de Walde Verre het neergelacht, maar hier nog één keer in deze optocht Midriet. Leuk voor hem. Ja, het is ook moeilijk dat soort dingen in Ulestraat, ik weet het toevallig van heel kort hier ergens. Maar de vaste loop het ook nu geeft gewoon weer door mensen. Ja. En uiteraard mogen ze laatste natuurlijk niet ontbreken. Oostlien 11 roept best zelf Oud Prins. En Lien 11 is een beetje van ook die clubje, de Oud Prinsen, hè? Ja, Lien 11 is eerder jaar present. Het heeft een bepaalde tijd zo op het kantje gelegen of toen nog in de bus zou komen. Maar we hebben een aantal jaar geleden weer een bus opgeknapt. En ik zie ja, we zijn weer present. Ze ziet goed uit, de bus. Hij ziet schitterend uit. En ja, hij zwaait niet zo, je kunt niet heel veel rood doen, dus... Milieuvriendelijk? Hij denkt het heel goed, ja, ja, ja. Ja. Ja, altijd een leuke groep van Oud Prinsen bijeen. En de dames zijn ook altijd met zich op de wagen, de hè? De dames zijn er ook altijd en wordt altijd het slot goed gegooid. De sfeer is altijd geweldig dan. Ja, dames en heren, we gaan langzaam aan een einde maken aan deze optocht. Of het einde is er eigenlijk al. Je ziet de vergwagen komen. Rob, ik moet je ontiegelijk bedanken. Ik zie nog helemaal heel groot kieken. Ja. Want dit is toch wel het unieks wat je hier hebt neergezet. Ja, dit is zeer uniek. En ja, mooi om hem te zien ook. En ja, alles wat we gezien hebben. Ik ben nog steeds een beetje aan het verwerken wat ik allemaal gezien heb. Het is geweldig. De straat is helemaal zuiver. Dadelijk. Dat ook heel belangrijk is. Ja, ik vind ook dat je heel veel werk gedaan hebt samen met cameraploeg, met al die mensen die hier veel werk in gestoken hebben, die jongens met hun wagens, alle inzenders. En ik heb ook gezien dat je daar heel veel reclame, zelfs landelijke reclame hebt gehad. Dus ik hoop dat je voor het volgende evenement net zoveel aandacht krijgt als voor dit evenement. Rob, bedankt. Ja. En zeker tot de carnaval 2022. Ja, zeker. 2022 gaan we er weer een schitterend spektakel van maken. Dames en heren, tot ziens. Tot ziens. Volgend jaar. Joe. Je bent vast lovend, zit diep in ons hart. En als kribbelt, dan kun je het nog boeten. Kost niks wat dat die gehut. Hoe ze ik vast een lovend heb, kun je niet snoeten. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer lachen. Hier is het jaar nog verslieten, hoe de zure appel bieten. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer lachen. Dan dansen we, zingen we, kom wie van ons. Dan komen we samen en maken we volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer leven. Is het jaar nog verslieten, doe de zure appel bieten. En dan zon we weer komen. Is het jaar nog verslieten, doe de zure appel bieten. Met als stond weer kloot.